hele simmer had Omroep Friesland Radio verslagdingen vanaf Verskate campings. Maar we gaan veel meer west. Dus jouw die del en geniet je van de prachtige simmer die het we hebben. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning, praise for them springing fresh from the world. En op de uitademing kom langzaam weer naar beneden. Armen weer los. Op een uitademing een rechterknie breng hem naar beneden, recht boven je hiel. Romp draait mee. Op een inademing armen op richting de hemel. Hou even vast. Focus op één punt voor je. Handpalmen tegen elkaar aan. Ik kan dat. Dit is echt wel goed. En als je de ruimte hebt, breng je de armen op boven je hoofd. Het is intensiever dan dat ik dacht. Het hele yoga, ik dacht dat het lichter was. Ik dacht er eigenlijk een beetje lacherig over. Maar het is best intensief trainen toch nog wel. Ik moet me rust geven en ik kan mij heel makkelijk afsluiten vanaf de buitenwereld. Want ik luister gewoon puur alleen naar de vogeltjes en dan is het voor mij al heel erg genieten. En hoort u haar dan wel, met haar aanwijzing? Soms niet eens. Ik luister meer naar de omgeving om me heen als dat ik dan naar haar kan luisteren. Gewoon even een rustmomentje. Ja. Zonder man en zonder kind. Dat is heel belangrijk. Ja. Een wesp? Ja. Niet zo fijn. Dat is het enige nadeel. Hè? Wat zei u? Friese wespen. Friese... Ze zijn nekkig hoor. Ja, die zijn gemeen. Ja. En vervelend. Enige nadeel. Ja, als soms je schijnt en zo, dan heb je het gewoon perfect voor elkaar. Ja. Kinderen lekker aan het spelen. Ja. Man aan het koken. Wat wil je nog meer als vrouw zijnde? Het is al idyllisch zo, hè? Dat is wel leuk joh. Ja. Volgende keer niet zo dicht bij een speeltuintje. We hebben allemaal zand in de tent, maar verder rest is het hartstikke leuk. En af en toe politieagentjes zijn. Oh ja. Ja. U bent dan de sheriff? Nee, dat is zij. Oké. Nee, ik vind altijd alles goed. En kinderen moeten het zelf oplossen. En dat gebeurt meestal ook. Want die filosofie botst dus een beetje met de filosofie van uw vrouw dan? Het botst af en toe, maar ja, we zijn pas een jaar getrouwd nadat we elkaar al 30 jaar kennen. Dus we weten wat we aan elkaar hebben, laat ik het zo zeggen. Ja. En daarom zit uw vrouw in de tent en u buiten de tent? Ja, nou, zo zou je het wel kunnen zeggen. Ja. Nee, maar die heeft genoeg gedaan vandaag, dus ik ben nou even aan de beurt. Oh ja, oké. En waarom dacht u dan, nadat u elkaar al 30 jaar kende, van we moeten nu toch maar eens gaan trouwen? Ja, Dat is een heel lang verhaal. We hebben een leeftijdsverschil van 5 jaar. En elkaar weer een beetje leren kennen toen zij in de puberteit zat. En, Eigenlijk altijd met elkaar opgetrokken. Daarna relaties over en weer gehad. En toen zeiden we op een gegeven moment, als we op onze 30ste nog niet iets hebben,
Moet het samen met doen. Maar ja, En dat is uit toen zo gegroeid, zonder dat we dat eigenlijk... Kom eens even met de lepel. rent hadden. Ja. En ja, toen is het op een gegeven moment samen een huis kopen. En toen kwam de kleine jonge dame, die diende zich aan. En toen heb ik gezegd, zij mag de bijen heten, als ik met de tijd ook nog een keer de bijen kom te heten. En toen had ik zoiets van, ze moet oud genoeg zijn om herrie te schoppen. Ja, op de Maar ja, bruiloft. maar helaas heb ik een dochter die zich keurig gedraagt. Ja, helaas. Maar een heel mooi feest gehad. Een hele mooie dag. Ja. Ja. Dus dat was ooit de afspraak en toen jullie 30 waren, toen moesten jullie wel. Laten we wel? Nee. Nee. Nee, Het het liep is gewoon later. zo. Het liep zo. Ja. Een tijdje om elkaar heen draaien en uiteindelijk ja, toen werd het samen wat. Dat was hartstikke leuk. Ja, was. Nu niet meer. Ik denk dat we de leukste tijd gehad. Wat doe je straks? Ja. Mooi werk nog? Heeft het wel eens jij niet? Nee. Zijn dan denk ik wel heel mooi man. Nou, ik heb eigenlijk al een beetje gekregen. Aha, Nou, en dan moest maar werken dan. dus dat mag wel. Ja. Je hoort ik ze krijgen wel redelijk op zijn plaat, hè? Maar net houden. Probeer het te voorkomen. Dat is vaak beter dan je huis. Ja. Is dat in huid? Ja. Dus Jo had het heren op je jong? Ja, ik denk dat is wel leuk. Wel spannend om zo dan even te doen. Ja. Ja. Zie je zelf ook even? Nee. Wie bent de toeschouwers, hè? Wie bent de fanclub? Dus je leven wel mooi, hè? Ja, wat ja. Ze zit maar net op dat ding vallen. Dat vind ik dan wel wat spannend. Dit wie een jeetje cadeautje? Ja, voor u allebei. Ja. Een verrassingje. De vrouw zit vol verrassingen. Soms wordt soms net, hè? Dat weet je nooit. Nee. Nou, dat is een verrassing, hè? Ja. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time. Dat je meestal maar klein onhaalt en ze verwacht je het net. Nou ja, dat is toch de willen. En dan ben je oud, maar dan bloot er al iets bij en in je. Je hebt de bouw er ik woord voor, hè? Ja, er komt 100 kilo wat water in, dus dan komt er ook wel wat. Machine. Volle bellen? Ja, dat is volle bellen. Kijk hier, jongen, toen wij trouwd zijn, hè, toen had ik de eerste keer al was. Ik had vlak op, dus wij doen het. Wat wie dat? Nou, ik zei toen wij kreeg trouwd ben, Ja. moest ik al wassen. En toen had ik 2 kopjes dan erin. Nou, ze zei, ik kan het wel ophouden, hoe is het net bij? Nou doe ik het bij. En hoe lang gaat dat worden? Nou, 44 jaar. Nou heb je het vertrouwen weer om. Ja, nou heb ik het vertrouwen weer om. Dus, zo lang door het al. Ongelooflijk.
Tja, nou, we ouder. En nou helpt hij me, want dan ben we jij de kleren. Gaat je man nog wel eens in de fout? Tijdens het afwasken? Ja, goeie vraag, jongen. Ja, jongen, wij zijn nou maar alcohol. Wij zijn nou maar alcohol redden, hè? Ja, precies. Ja. Net zo volle meer. Nee. Ja, maar ja, ik ben wat goeder dan dat, joh. Zo'n mastermachine. Ja, precies. Nou, dan heeft het op kansje redden. Ja, nou, dat denk ik wel wat hoor. De Zuidwijk niet kon me lang. Nee. En ik heb me redden. Nee. Ja. Hoe zat? Dat is echt weer. Wil je daarover praten? Jawel. Aneurysma maken gewoon. Ja. Hoe is dat? Nou, de hoofdslagader. Oh. En die wie lek. Nou ja, dan ben ik maar stoeltjes en bellen naar Ljouwtien. Maar mijn hart is er ontstaan, weet je wel. Oh, het zit in de familie. Ja, daar zit ben wel je in de bij. familie, ja. Ja, Daar ben je bij. En toen ik maar eens naar het werk kwam, naar Bergingen, toen zie je nog ik een gevoel. Ik dacht, maar mijn belly, hij is net goed. Nee. Ik zei, hoe is hij? Hij zei, dit is net goed. Ik zei, kom maar jongen. Ik heb direct de huisarts bellen en ik wie van Burgum naar Dokkum. En nou, die zei ze hem van, nu heeft het in een rij. Ja, wie? Ja, nou, ik zei, hij mag wat hebben van de pine. Ik piltjes hellen, hè. En die heb ik die jong. En dan zag het, nou, ik krijg als je huid, spitse neus, egenpot. En dan zakken ze in, heb ik hem nou op de bank gekregen. En ik heb hem tong uit de moeder hel, want ik ben 22 jaar bij de brandweer geweest. En ik wist al van de EHBO. En ik heb de telefoon gepakt, 112. Ik zei, als de bliksem komt, hij stiert meer. Dan kijk als je huid. En toen ben ze direct Jan, hè? En toen, nou ja, hij had ik geen toestemming, joh. Het Zuidwijk niet komen. Maar hij is er nog. Ja, nou, dat is mooi. Ja. Dan maken we hem ook. Zou dat, jongen. Ja. Wat is dit? Ja, opwasje, hè? Ja, dat zou je juist wel denken. 12 hier, als er nooit al was. Nooit al een weekend. Nou, ik zou er gelijk ook maar vallen. Ja, jongen, ik weet net hoe je erin komt, maar die. Jongen, het allerbeste. Ja. Alles weer skin. Ja, hartstikke mooi, hè? Top. Jo. Hoi. Hoi. A simple band of gold wrapped around my soul. Hard forgiven, hard forget. Faith is in our hands, castles made of sand. No more guessing, no regrets. And you came my way on a winter's day. Shouted loudly, come now and play. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you. And we gonna be alright. Dry your tears and hold tight. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you. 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 Straks gaan we op avontuur door de bosjes van Makkum. Een oude camping. En dan gaan we naar ons plakje daar. En dan gaan we naar Charlie Boersma, die in de tent lijkt te sliepen. Omdat hij juist de krek wat te vol had hoorn, lijkt hij nou nog steeds lekker te muffen. En dan zullen we hem even overvallen bij Omroep Friesland. Ja, hier. Jongen, een hele goede morgen. Gefeliciteerd, Joostien op Omroep Friesland. Oh shit. Deze. Ja, weet je wel, staan je hebt ze wel?
15 seconden werken en dan is dat de eerste al te pakken. Jazeker. Sta jij toch? Vakantie. En hoeveel dagen zit je meer? Zit het tot zaterdag, zo'n dagen in totaal. En is dat wat vol te houden dan? Nou, als dat nou zit net. We zijn aan het vingerhaken. En dan maak je zo'n vlecht. En dat doe je zo. Dat is heel makkelijk. En het lusje, dat kan zijn. Dat is haar taak. We zijn het aan het verkopen en we proberen geld te verdienen. En als je nou zo meteen geld hebt, wat ga je daar dan mee doen? Nou, we kunnen iets ervoor kopen of versturen naar andere landen. Zoals kindjes in Afrika en Nepal. Ja. Er komen daar heel vaak hele grote aardbevingen in Nepal. En dat vinden wij zielig. En dan kunnen ze bijna nergens wonen. Dan moeten ze geld hebben om ergens te wonen. Daar hebben ze dan heel veel geld voor nodig. Oké. Maar in Groningen is ook wel eens een aardbeving. Ja, maar dat is een hele zachte. Ja, ik woonde eerst met mijn moeder ook in Groningen. En toen hebben we twee keer ongeveer een aardbeving meegemaakt. Alles ging trillen. Toen is er zelfs een vaas bij ons omgevallen. Van bijna €1000. Zo, dat is een dure vaas. Ja. Maar wat vond je dat ook eng, zo'n aardbeving? Nee, het enige wat er is een beetje trillen. Dus het was niet echt zo heel erg. Maar dan mag je dus ook een beetje geld aan jezelf geven. Ja. Maar, ja, wij gaan... Of niet? Wij gaan ook iets bewaren. Ja, maar ik geef het liever aan arme kinderen in arme landen dan dat ik het aan mezelf geef. Ja, ik ook eigenlijk. Dat is wel heel lief van jullie. Ja. Ja, ik zou wel... Het is zo koud. Ik ga echt niet hard, beloofd. Hard genoeg. Nou hoor. Staat het allemaal te veel? Ja. U gaat wel knippen, hè? Hij is uit. Roeien! Met jou erachter. Ik dacht het even niet. Oh, die stomme dode Dan ga ik wel in de boot proberen te komen. Nee, wacht. Ik ga hem aankrijgen. Nou, dan ga je hem nooit lukken, want je moet los. En nu? Ja, dat weet ik niet. En nu? Ga je dit ook filmen? Ik ben bezig, ja. Oh no. Ja, ik wil mijn eigen ondergang wel filmen. Ik kom er nooit meer op, hoor. Als mensen dan later die camera vinden, dan weten ze wat er met mij gebeurd is. Ja. Nou, dan ga ik wel zwemmen. Ik zie jullie straks wel. Ja, hallo, en wij dan? Ja, jullie weg maar hier. We peddelen. Oh my god. Ik krijg dat ding net me nooit meer aan. Ja, dat is jouw probleem. Dat is ons probleem. Ga roeien, Manon. Nee, ik kan niet roeien. Daarom moet jij in dat ding en let mij varen, hè? Ja. Oké, kom dan. Dat kan ik, kom er toch niet meer in. Oh, kan niemand even SOS? Ja, hoe werkt het SOS? Heb je geen luchtpistool dat we helikopters kunnen waarschuwen? Blaas maar even op mijn fluit. Zal ik het doen? Ja, blaas maar. Hallo? Hoort niemand het? Hallo? Net waren er allemaal zeilers, die konden allemaal helpen. En nu? Anders moet je die meneer even vragen, in dat bootje. Ja, in dat bootje. Ja. Die ziet er denk ik wel betrouwbaar uit, ook al heeft hij een pet.
Meneer? Meneer? Kunt u even helpen misschien? Nee, zegt hij. Oh. Nou, dat is handig. Ja. Er komt een herder in nood, komt daar. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain, oh yeah. I will stand by you forever. You can take my breath away. And I can be your hero. I can kiss away the pain. And I will stand by you forever. You take my breath away. Ja, kijk, nou komt er ineens heel veel bootjes aan. Nee, maar het is goed gegaan, toch of niet? Helemaal goed. Ja. Het was een avontuur. Ja. Maar zij is ook wel, om eerlijk te zijn, een avonturierster. Ja, ze is wel pittig. Ja. Ja. Maar dat moet ook. Er moet erin zitten. En dat dat niet allemaal lukt, dat geeft ook niet. Daar leren we allemaal van. Nou, dat was een leuk avontuur, hè? Het is vakantie, moest net werk worden. Oh, dit is voor frisdrank. Ga je wel krachtstroom hier? Of? Nee. Maar de meisjes jongen weer omkomen, dan is het mooi, dan is het wat drokker en hebben we sfeerverlachting hebben we dan en ja, kom even een bier drinken. Oké, best. Ja, dat is ook wel. Smoes, petiet, jongenslet. Van waar is die verlichting? Is het van hier al eerder? Nee, het mint. Ja. Nou ja, weer voor een aanbieding bij de Aldi en Lidl. En ik heb dat spul. Op de Maskeramer. Op de Action. Onze directeur neemt alles met. En wij hoeven niks met te nemen. Ja, alleen beddengoed, kleren. Nou ja, we zijn met een heel ploegje. We hebben hier het Snitswijk, in het Dokkum en wij het zee en Oostindikeer. Ja, bij de boerman? Of, Nee, bij de buren. Ja, toch? Ja. Buurman en buurman. Nee, goed. Buurman en buurman. Buurman en buurman. Hey, buurman. Hey. Oh, oh. Hey, loop je paal maar in het foto. Oh. Ja. Ja, kun je het waren, kun je het wandelen net. Oh, je kent me allemaal even mooi, hè? Dat doet mooi, man. En zelfs keer wel en je ruim. Ik wist het. Ja, joh. Dat zijn we alweer om hier. Ja. Ik denk dat we hier nou hier wachten. De 8e keer dat we dit dacht ik. Maar we hadden toch toen we hier voor het eerst kwamen, zeiden van wat voor mensen dit ben, dat weet ik niet, man. Wat je nu komt, dat weet ik niet, man. Dat kan nooit goed Dat kan net goed komen, man. Dat voelt 100 paard mij nog wel. Dat doet hij altijd nooit. Ja, hap. Maar je had je eigen lampen, mij? Dit is mijn eigen lampen, ja. Ja, dit is mijn eigen lampen. Het een PSN kost, maar hoe dan kan je mooi doen, hè? Ja, juist. Wie het is Herman, ik maak je hartentroef. hartentroef. Zie je? Schoppen? Ja. Schoppen van. Dan moet je het leggen. Die is voor mij. Nee, dat is waar. Oh ja, sorry. Oh. Proef ze maar. Nee, Dat is wel leuk. dit wordt een natje hoor. Ga zo door, zo. Then you spread your little wings, and I take you to the sky, la la la. That morning, come on, baby. There's nothing gonna harm you, girl. With a mommy and a daddy standing by.
Sjoch ik morgen naar Omroep op een camping. Yes. Ja. Ik wil ook. Ja. Gaan jullie samen? Ja, hij is een beetje het sekssymbool van het video. Ja, weet je wel. Helemaal prima. Niks mis mee.